Het is het einde van het jaar en ik wil al onze collega's ontzettend bedanken voor wat ze hebben gedaan voor de politie, maar ook wat ze hebben gedaan voor de samenleving. Het is heel important para ons valoramos collega. Dus de waardering voor onze collega's die zich dag en nacht inzetten voor de veiligheid in de samenleving. Ik heb daar waardering en bewondering voor en ik vind dat de collega's op zijn minst gewoon een kleinigheidje kan geven. Dus het is een blijk van waardering voor onze collega's. Mas não, mas dank is um gesto um pouco bonita. No, está ótimo. Nos meses está unidad. Unidad is een palabra, maar dat niet alleen een palabra, het is ook de betekenis waar we naar moeten werken met z'n allen. We doen het met elkaar en we doen het voor elkaar. Zie? En daarom voor mij, ik vind het welzijn en de waardering en de erkenning van mijn collega's vind ik ontzettend belangrijk. Dus dit is het minste wat ik kan doen. Solamente o coopero e apreço aqui, casei, wow.